Een dag in de huid kruipen van een echte marinier. Ruim 40 sportievelingen namen deel aan de Marine Experience. Een samenwerking van Buitengewoon Sportief en Ronnie Peters Allround Fit uit IJsselstein. Maar wat houdt de Marine Experience nu in? Wij willen burgers het aanbieden om te laten zien en ervaren hoe dat een marinierstraining eruit kan zien. En vandaag duurt die 12 uur. En het is heel heftig? Het is behoorlijk pittig en zeker deze groep. Het zijn allemaal getrainde mensen van onze eigen gym en van mijn bootcampclub. Dus die kunnen wel een stootje hebben. Voorafgaand aan het evenement wil Ronnie Peters niet al te veel prijsgeven over de inhoud. Ja, dat is een klein beetje geheim. We beginnen dadelijk, hij is nu de veiligheidsbriefing aan het geven. De veiligheid staat natuurlijk voorop bij ons, ook bij ons. Ook al zou je misschien denken van we gaan ze hard aanpakken, maar dat staat voorop. En de rest is allemaal een beetje grijs gebied. Dat houden we ook zo, want we mogen niet weten wat we gaan doen. De Marine Experience trok dit jaar 44 deelnemers. Volgens organisator Ronnie Peters het maximum aantal. Voor IJsselstein Kermis zou hem nog eigenlijk op Facebook knallen, maar hij was al vol voordat we hem wouden gaan posten. Dus dat is een goed teken. Dus er is genoeg animo. Volgend jaar gaan we hem ook een keer of 10 in het jaar aanbieden. Dit is het 5e jaar. We hebben het 3 jaar bij mijn collega in Hoorn gedaan. Nu het 2e jaar hier. We zijn begonnen met 4 uur. Vorig jaar 6 uur. Nu dit evenement dus 12 uur. En volgend jaar willen we sowieso 24 uur in de Ardennen gaan doen. Bloed, zweet en tranen, ploeteren en zwoegen door de bossen en weilanden in de omgeving van IJsselstein. Voor de deelnemers was het afzien. Individueel, maar ook samen het beste in jezelf naar boven halen. Het is belangrijk, vooral bij de mariniers, dat je ook als team kunt werken natuurlijk. En dat gaan we hun ook proberen bij te brengen. In het begin zul je zien, zijn het allemaal eenlingen. En op een gegeven moment straf je ze op bepaalde momenten en bepaalde punten. En op een gegeven moment valt het kwartje en dan zie je het gewoon als een team vooruit gaan. En dan heb je gewoon een team van 44 man. En het is nu slecht weer buiten. Is dat voor jullie positief? Omdat het dan natuurlijk wat harder is? Dat is lekker hè, het is super weer. Ja, perfect. Dus de animo van de deelnemers zal hoogstwaarschijnlijk iets minder zijn vanwege het weer. Ja, voor ons is dat natuurlijk kaasje. Ja, het heeft veel geregend de laatste paar dagen, dus ik denk dat ze ervan zullen genieten. De deelnemers werden 12 uur lang aan een marinierstraining onderworpen door Ronnie. Discipline, uithoudingsvermogen en elkaar helpen waren de trefwoorden om samen de klus te klaren. Vooral de uitdaging, de kick en het niet weten wat ze gaan doen en zichzelf overwinnen. Uiteindelijk gaan ze zichzelf tijdens deze 12 uur een keer tegenkomen en dan gaan ze een knakmoment krijgen. Maar daar was ook een sterke van. Dat kunnen ze ook meenemen in de burger. Dat hoor je ook van verschillende deelnemers. Die zeggen van in de burger daagt de kamer toe van zo, dat was pittig. Maar ze gebruiken het. Het heeft heel veel raakvlakken. Wij pakken het veel op fysiek gebeuren. Maar in de burger is dat dan minder. Maar, ja. Moeten mensen die hier aan meedoen, moeten die dan al getraind hebben? Zeg maar, of kan echt iedereen hier aan meedoen? Ja, deze groep wel. Hier was de instap 5 kilometer minimaal kunnen rennen. Maar omdat we dadelijk volgend jaar een keer of 10 gaan aanbieden, dan gaan we het gewoon echt voor iedereen aanbieden. Dus dan zal de instap ook vanaf 1 kilometer tot 5, 6 kilometer zijn. Maar we willen gewoon iedereen het laten ervaren. Tineke Vergeld is een van de deelnemers. Vorig jaar was het al afzien, maar toch stond ze nu ook weer aan de start. Opnieuw deze zware beproeving, maar waarom? Geen idee. Vorig jaar heb ik ook meegedaan en daarna zei ik dit doe ik nooit meer. En eigenlijk een paar dagen later dacht ik, jawel, volgend jaar ga ik het toch gewoon weer doen. Het was toch wel overwinning op jezelf en dat was wel heel gaaf vorig jaar. En nu denk ik alweer, oh waarom doe ik dit? Het is ook echt teamwork, of niet? Ja, dat is het. En je begint er heel individueel aan, maar in de loop van vorig jaar was het zo dat je merkte dat het team echt een team ging worden. En dat je steeds meer op elkaar ging varen en veel meer als teamwork ging functioneren. Dat klopt, ja. En ben je nu al moe? Want je moet nog 11 uur? Ja, eigenlijk wel. Ja, ik ben nu al moe en bang. Nieuwsgierig geworden? Wilt u meedoen of kennis maken? Kijk dan op de Facebookpagina van Marine Experience.